De vrouw die het snel in Sint-Niek maar opzet zijn 2 jongens onriert, komt Joert vrij. De rechtbank heeft besloten dat de voorlopige hechtenis van de vrouw net verlengd wordt. Het ministerie gaat hiermee akkoord en zal net een hege beroep in het besluit. De zo'n 50-jarige vrouw blijft wel vertochten. De politie heeft de nacht de militair oppakt in Finwouden voor bedreiging met een vuurwapen. De vertochter die de bedik tussen Damwoud en Finwouden vat 2 mali en trapte hield hij op een rem. Daarna is hij uitstapt en zou er het duo met een vuurwapen bedriegen hebben. Op basis van het signalement is de man letter onhouden. De exotische zwartbekgrondel uit Eerst-Europa verovert het Friesland. Bij het uitzien van een nieuwe viskatlas binnen er al verschillende meldingen binnenkam. Deze grondel kan orenvissoorten behoorlijk in het paad zitten. De binnenalplakken in Nederland dat sportviskers alleen nog maar zwartbekgrondels vangen. De vrijwilligers van het multifunctioneel centrum in Holwert kregen juster officieel de kaai van het gebouw. Het MFC wie nota van de gemeente, maar een aparte stichting neemt het gebouw nou oer. De vrijwilligers hebben 10.000 uren werk verzet in het MFC, dat op een nominatie stier om dicht te gaan. Joen en vannacht meestal iets droeg, letter in de nacht kans op een bui. Morgen op een paar buien, maar kans op donger, maar ik zinnen. Maar in matige wind laat de temperatuur dan om een 19 graden heen.